Brian Veldman en sy vroukie Christa is ook hier saam. Nou ja, kyk hier, almal kyk vir my vir 'n change, hè? Hi Christa, ek moes dit nie gesê het nie, né? Kyk hier toe. Ag my moeder daai opkyk. Raai kom pas. Wat is papa se dit? Kyk hoe mamma se hand vas. Sien? Wat is dit? Dit is nee, dit is dik twee. Die Labradors. Die ander een is buite van. Ja, dat is papa en mama. En kyk daar papiere. Hierdie, Christopher vader en ma, hoe sê die pa? Die vader die. En dit is liefde vir die is daai een en hierdie enetjie sussie? Of wat? Ja, hy het ook voor jou. Nee, niemand maak nie nou. Pak swart. Hæ? Dit is wat kind. Kyk op die pas. En dit is pragtig. En jy weet wat jy doen. Stuur lemoene hier op Sela. Ja, hier is dit. Hier waar dit op is. Kijk hier kan ja, maar ek dink ek kry nie aandag. Jy weet, hy kry meer kos. Hy kry voorkeur. Ja, jy nie net so brein nie. Ja, hy is 'n praatjie. Hy het nie die aandag. Hierdie is seker van ons hier kos. Sien nou hoe jy kos het met ja, ja. Hij lijkt precies weet nie, moet ook al nie. Hij kan mij helpen. Ja, maar ik wil niet de gos geven. Hoe moet hij nou? Nee, ik is bang dat ik niet pas. Ja, hij lijkt Hij lijkt recht op vast. niet op nou staan. Hier is het dan op in die bad. Ja, voor niet slecht. Ja. Kom ik zo, dat pakt het. Wat is aan de eerder? Oeh, dan mag het nou zo voor dat dit op. En dan goed. Sorry, papa, dat moet ik gaan. Ik moet zeggen, Brian, ben je niet weg? Ik zal het afnomen. Door een auto op die plaats tegen. Ja, nee, want ek kyk na jy so pragtig. Kom hier. Yep. Kom, wat is het? Ja, myne. Dat is jou niet goed. Ik zeg niet dat we daar de zitkamer gaan kijken. Vanaf de wel bij je komt. Ja, Het is fijn om geworden zijn. Ik weet daar een tijdje Die is hier. maar wacht ja, dat is ook leuk. Mag ik het dit is 'n bietjie moeier. Ja, maar hij zegt niet wat voor jou. Kijk die daar, een mooie, heel mooi.
een pan, in een papier is het Ja. Nee, dat is heel mooi hondje. Hij kan met de prijs kwijt, niet? Dit was een zoetonderdeur. Dat prachtige dier. Misschien om zomaar een pedigree mee. Was dat trouwens wel lichaam? Dat is lauwerliek. Lauwerliek, man. Maar anders kan Zoals die lauwe eet. Dat was wel lief geweest. Oh, die gaat van mee. Ja, maar... het. Dat is wel, hè? Ja, maar dit is het tweede lichaam omdat je dit niet weet. Dit tweede is beetje. wel je kan niet weten, hij is die beste tafelding spelen in Ja, maar je moet het als je dat weet. Maar het kan staan. Maar dat is baie goed spelen. Ja, Maar ik... Kijk, dat is een probleem. We gaan nu een beetje aan veranderen. Ja. En dan kan dat... Wat is er? Je wel gezet. Wat gaat dit doen? Gaat zingen, een bol. Ja. Ik kan dat het Eén heeft het een bol. Zo hier wordt het maar een week gepakt. Dat is leuk. Lekker. Appelbos. Dit is die plot. Maar het lijkt wel mooi bij water. Type water. Water is niet zo. Trek het zo. Maar normaal maar. En van mij af. Ja? Hier niet begrijpen. 18 jaar. Dat is pompendijwater. Dat is absoluut. Pompendijwater is niet de helft. Ja, ik heb weer hier weer. Ja. En dan zullen we het wel weer. Hier staat het dan een beetje langer op. Zo met 20 hier. Die zal die kunt hier, je vluchten. Maar, dat is goed. Die waren er. Hier is je mee. Lekker lekker, hè? Kom lekker bruis wel lekker. Hoe zijn was mijn hondje nou? We staan daar langs maar eens zien, kijk daar hoe de braai. Nee, ik doe het. Dat is gewoon. Je moet nog één kap. Een kap. Ja, en hij gewoon de meeste. Het vlees lijkt prachtig, man. Het vlees lijkt lekker. Maar dat zou Lijkt ook lekker. Hier is die er wel hier.